Er is één baby geboren. De kraamzuster komt acht dagen. Ze zorgt voor Mama. In de baby. Nog geen baby. Mama krijgt één baby. De wijkzuster. Komt langs. Ze legt van alles uit. Bij Loniek in Broes bijna één baby geboren. Dan komt er een kraamzuster. Voor hen zorgen. De wijkzuster komt nog niet. Vertellen wie er zou komen. Want je weet nooit wanneer. de baby precies komt. Mama is al gestopt met werken. Papa is pas een paar dagen vrij als de baby er is. Lonique en Broos vinden het wel gezellig dat mama thuis is. Ze kunnen nu met mama lekker ontbijten. Daar is de baby. Het is nacht. De baby is geboren. De zuster helpt mama met de baby. De baby vult uit de buik van mama. Mama kreeg ween. Papa belde de dokter en de kraamzuster. Zij helpen met de geboorte. Hoera, het is een meisje. Papa heeft Lonique in broos wakker gemaakt. Ze mogen naar de baby komen kijken. De baby in bad. Mama ligt nog in bed. De zuster doet de baby in bad. Lonique helpt de zuster. Lonique en Broos zijn blij met de baby. De kraamzuster is ook lief. Ze komt elke dag. Ze heeft een schoon wit paak aan. Loniek mag haar helpen. Maak haar hoofdje maar een beetje nat, Loniek. Maar kijk uit voor haar oogjes. Straks mag je helpen met die luier. Dat is nog niet zo makkelijk. Een luier vouwen. Papa en Lonique doen hun best. Bezoek Opa is op bezoek. Hij komt naar de baby kijken. Hij is alweer opa geworden. Iedereen is in de slaapkamer. Bij mama en de baby. Opa heeft een knuffel voor de baby. Bloemen voor mama. In twee pakjes voor Loniek in Broos. Waar staan de vazen, Lonique? Dan zet ik de bloemen erin. De kraamzuster zet thee en koffie. Ze brengt alles naar boven. Lonique draagt de taart. De zuster kookt de zuster zit het eten op tafel. Mmm, dat ruikt lekker. Mama eet boven. Ze ligt nog in bed. De kraamzuster blijft acht dagen. S'morgens komt ze. S'avonds. Gaat ze weer weg. Ze helpt mama en ze doet het huishouden. Eet smakelijk, zegt de zuster. Ik ga nu naar huis. Want mijn werk zit erop. Tot morgen. Beschouwd met muisjes. Loniek en Broos gaan naar school. De zuster brengt hen weg. Ze nemen beschouwd mee. Als één baby geboren is, dan is het feest. Dan mag je uitdelen beschouwd met muisjes. De kraamzuster maakt de beschouwtjes klaar. Nu gaan ze naar school. Lonique draagt het blad. De juf feliciteert Lonique met de baby. De beschouwtjes van Broos smeert de kraamzuster op school. Eén vleesje voor de baby. Eén baby moet goed drinken. Uit mama's borst of uit de fles. Baby, Luke krijgt de fles. De zuster heeft de melk warm gemaakt. Lonique en Broos zijn op school. De zuster heeft nu alle tijd voor mama en de baby. Ze helpt mama onder de douche en de baby krijgt een schone luier. Ze vertelt mama hoe ze de melk voor de baby klaar moet maken. De melk gaat in de fles. Ligt de baby zo goed? Laat haar maar lekker drinken. Ik maak voor ons een kopje koffie. Hard werken. De zuster werkt hard. Ze doet. De was en ze hangt de schone luiers op. Het is een drukke tijd. Er komt veel visite, want iedereen wil de baby zien. De zuster zet de koffie en schenkt de limonade in. Ze snijdt de taart. En ruimt alles weer op. Ze moet stofzuigen. Stoffen. Boodschappen doen. En straks Loniek in broos weer van school halen. Voorlezen De zuster... Is er nu één week? Ze leest één boekje voor. Lonique en Broes vinden het jammer dat ze bijna weggaat. Mama is al vaak uit bed. Ze voelt zich weer goed. Ze kan nu zelf voor de baby zorgen en het huishouden doen. Vandaag is de zuster voor het laatste bij Lonique in Broes. Vanaf morgen is ze een paar dagen vrij en dan... Gaat ze weer voor een andere baby zorgen. Lonike in Broos zwaaien. Dag zuster.